Op deze laatste dag staan er nog 2 wedstrijden op het programma. De omstandigheden zijn goed, er zit een flinke wien en eindelijk is het voor de Siles een keer droeg. Ik hoor ergens op televisie dat het sinds 1904 niet zo slecht weer is geweest. En net in die week hadden wij ons WK. Maar wij waren heel gelukkig uiteindelijk dat we op snee konden varen. Want op het grote water was het WK waarschijnlijk gewoon niet doorgegaan. In totaal doggen er 81 teams uit 8 verschillende landen mooi. En de man die er op deze slotdag het beste vastzit is de Italiaan Niccolò Bertola. Hij is de onvierder van het algemeen klassement. Maar de broeren Kuipers uit Zandpoort zitten hem efter de broek. We kenden hem wel van tevoren, we wisten dat hij goed kon zijn. Maar ja, het blijkt het ook te zijn. En ken je hem nog inhalen? Ja, in principe wel. Dus degene die vandaag beter is, in principe die heeft gewonnen. We will see. We will do our best because we came here from Italy to try to win, and that's what we are going to do today. Bij de vrouwen doggen de Friesen het super. Bob Onst in de Friesin, Marije Faber en Brechtje van der Werf. En Femke Intema en haar nammengenoot Femke Skieren uit Snits ken ik heen eindigje. In het damesklassement sta ik op dit moment derde. En nu deze laatste dag wil ik heel graag nog proberen een plekje te stijgen om tweede te worden. Het WK Vaurien is takom hier in Portugal. Maar nevens de organisatie van deze editie wordt Friesland zeker net vergeten. Je kunt je niet voorstellen hoe geweldige accommodatie hier is. Wij zijn zelf nu in 5 verschillende landen geweest. Nou, als je dit daar ziet, dat is onvoorstelbaar. En dat vinden de zeilers ook. En die zeggen ook allemaal tegen ons van jammer voor jullie dat het zo slecht weer was.